Neef Fouke Dillema en zijn vrouw zorgen alvast op het plak dat de Foukje Dillema stretten komt. Ze vinden het een hele eer. Hoe voelt dat nou om die zo om te rennen? Nou, dat jou dan een vreemd gevoel, maar eerlijk daar, ja. En wat is vreemd? Nou, Safia van Hoeza en dan werd er een familienaam beneemd in Amsterdam. TB Hoes had het net. Maar ze treft het, ze houden van het wetter. En ze leidt je rond het wetter, wat dat betreft dan is dat een prachtige uitkomst. En ik vind het een heel eerbetoon als je alles goed nageen en wat er al hier gebad is en al die dingen in het leven wat misgaan is. En dan wordt er nou een streepnaam verneemd. Het is toch een prachtig iets. Dat is net niks. Nee, en dat is bloeiend, hè? Dat gaat ik nooit weer voorbij. Alles is vergankelijk, maar een naam dat bloeit. Hoe is het zelf voor? Nou, ik weet net. Als ik heel eerlijk was, maar hier zei al die drukte om mij en dat hoeft voor mij net. Maar dat had ze wel eens vaker zijn. En dan ergens in haar hart dan vonden we het wel mooi, hè, dat zulke dingen baden. De Foukje Dillema-stretten komt centraal in de wijk te lezen naast de sportvelden. Daar staan ook deze karakteristieke silo's, te herkennen onder traillereerde stippen die een nieuwe functie krijgen. In een bomvol zeeltje komen nooit besteden bij een oor. Daar krijgen ze voor thuis een strit naar boord mee van de 15 bekende mensen uit de sportwereld, zoals Vaas Wilkes, John Blankenstein en Theo Komen. Je hing je net op rekken nou hoor. Hier ging ik net op rekenen. Dat doet ze erover begonnen, dus zegt ze mijn vrouw, ik zeg maar wat daar van hennen. Dat lijkt me niks. Maar ik had een keer spijt van dat ik hier kwam en ik vind het geweldig. Ja hè? Ja, en als je een boer in de hand had, dat is prachtig. Ik ben net een eigenwijs persoon, maar je zo'n zuur worden. Zo'n zullen we al geweest worden? Ja, dit jouwt een heel apart gevoel. Ik vind het prachtig. En dan nog even op een foto. In oktober, Takkemier, wordt de eerste peelslijn van de Wenweek on het ei, met 1800 wenningen.